Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne. We zijn weer in de lente aanbeland en normaal gesproken zou je dan een lenteoffensief verwachten. Nou, de Russen zijn daar, zoals het er nu uitziet, niet toe in staat. Die zijn te zwaar geraakt deze winter om een lenteoffensief echt serieus van start te laten gaan. Dan is de vraag, zijn de Oekraïners daar wel toe in staat? Ja, dat heeft dan alles te maken met hulp vanuit de Verenigde Staten. Want de hulp vanuit Europa komt wel, die is... Ja, 60% van de hulp komt uit Europa. Die is dan wel aanzienlijk, maar wel beperkt. Want die hulp van Europa betreft met name de wapens en middelen voor de korte afstand. Van de Amerikanen moeten de Oekraïners het hebben voor de wat langere afstand. De raketten en dergelijke. Nou, nu heeft het Verenigd Koninkrijk al 5000 raketten met een bereik van 160 kilometer verstrekt. Dat zou dan nu moeten gaan gebeuren. Dus dat is al positief. Dus Europa neemt nu wat meer verantwoordelijkheid en neemt dan ook wat taken van Amerika over. Maar is het genoeg om Oekraïne te doen besluiten om een lenteoffensief te starten? Je zou denken, ja, het is er wel de tijd voor. Maar het probleem is, en dat blijft natuurlijk echt wel een probleem, de oorlog is veranderd. Het is nu vooral een oorlog geworden waarbij drones het verschil maken. En je moet dus een luchtoverwicht hebben in vliegtuigen, maar ook in drones wil je een kans maken om terrein te winnen. Nou, je kan het doen door een overweldigende golf te brengen, hè, zoals de Russen dat dan veelal doen. Gewoon golf na golf totdat de ander door zijn munitie heen is. Dat kan, maar dat is ontzettend duur. Dat gaat Oekraïne zeker niet doen. Ja, een andere manier is om dan zoveel middelen op één plek te brengen dat je dan daar een overwicht gaat krijgen. Ja, en dan is de vraag waar. Oekraïne is nu bezig in de Belgorod-regio om een nieuw front te openen in Rusland. Dat is een afleidingsmanoeuvre. Dat is om die Russen die nu bij Koersk vrij zouden komen, om die toch daar in de omgeving te houden. Want die 65.000 Russen die daar actief zijn, die willen ze niet ook extra in Oost-Oekraïne krijgen. Nou, rond Toretsk is nu duidelijk dat die Russen op hun laatste benen lijken te lopen. Dat zijn de berichten vanuit die Russen daar zelf. Die zeggen van ja, dit houden we niet vol. We zijn met een heel peloton erin gegaan en we komen met 2-3 man terug. En ze hebben scheid aan ons en hoe lang hebben wij nog te leven? Dat soort berichten komen er nu vanuit het front, vanuit de Russen. Dus die zijn daar behoorlijk uitgedund aan het raken. Ja, dan is de vraag, heeft Oekraïne nog een aantal divisies vrij, een aantal brigades vrij, om eventueel nog een offensief te starten, zodanig dat het ook daadwerkelijk zin heeft. Want het heeft niet zoveel zin om een kilometer te winnen en daar veel voor te verliezen, als je die kilometer over 2 maanden weer kwijtraakt. Dus als je iets doet, dan moet het wel een nut hebben voor de langere periode. Het feit dat Oekraïne in Belgorod een aanval doet, zegt mij dat ze wel wat van plan zijn. Want anders zou je dat niet doen. Nou, recent is er ook gezegd, we gaan de brug in de Krim, bij de Krim, gaan we aanvallen, die Kerch-Bridge. Die gaan we aanvallen. Ja, waarom zeg je dat? Ja, onder andere om dus raketsystemen en radarsystemen daar te binden. Ook dat is bedoeld om dus eigenlijk een gat te creëren elders. Nou, we zien nu dat Oekraïne de laatste week op 2 dingen enorm heeft ingezet. 1 is de radarsystemen van de Russen. Daar is echt wel fors op ingezet. En 2 is dan uiteindelijk ook de artilleriesystemen. Er zijn, als we kijken naar de laatste week, gemiddeld 80 artilleriesystemen per dag aan Russisch kant verloren gegaan. Er was zelfs een nieuw record van de week met 104 op 1 dag en 101 op 1 dag. Dus dat zijn nogal aantallen en dat doe je naar mijn idee omdat je wat van plan bent. Dus ik ga ervan uit dat Oekraïne binnenkort met iets gaat komen. Onduidelijk waar, ik ga daar geen speculatie op loslaten, want daar heb ik wel mijn idee over, maar dat hou ik dan even voor me. Maar ik denk wel dat Oekraïne er klaar voor is om iets te doen, zolang de hulp van Europa en Amerika maar in orde lijkt te zijn, kunnen ze dat doen.
En op dit moment lijkt het in orde, want de gesprekken tussen de Russen en Amerikanen in Saudi-Arabië, waar ze zo positief over zijn, wat er is gezegd door de Russen is, wij willen die 4 provincies die wij geclaimd hebben, willen we volledig hebben. Ja, Oekraïne zit een beetje in de weg, want delen van die provincies heeft Oekraïne en is niet van plan om die zomaar af te staan. In hoeverre gaat Amerika dus de stok gebruiken om Oekraïne terug te slaan? Of zeggen ze nee, Rusland, dit gaat nu te gek worden, dit gaan we niet doen. Nou, vooralsnog lijkt de Verenigde Staten op de hand van de Russen te zijn, want ja, die hebben een portret van Trump gegeven, dus ja, dan heb je wel een voetje voor, hoe heet dat? Nou goed, dan doe je het goed bij Trump, want dan ben je zijn vriend als je hem wat geeft. Maar dat is mislukt trouwens met Oekraïne, want die hadden die wereldkampioen boksen, hadden ze de riem van meegenomen. En ja, dat ging helemaal mis toen met die ruzie met Trump en Vance. Dus dat was even sneu. Dat is niet gelukt om daar Trump mee te paaien. Was een goed idee, maar is helaas niet gelukt. De Russen hebben dat nu gedaan met een portret van Trump. Ja, ik moet zeggen, dat is dan toch wel even beter, hè? Want ja, dan aai je Trump nog meer. Dus wat dat betreft doen die Russen dat heel goed. Maar de gesprekken zijn op niets uitgelopen. Er is geen gezamenlijk communiqué uitgegaan. Dus ik zie daar weinig heil voor de korte termijn in. En ook Amerika moet toegeven dat daar nog niks uitkomt. En ik denk dat dat gunstig voor Oekraïne is. Want dan kunnen ze zich voorbereiden op inderdaad een lenteoffensief. Maar of dat er komt, we gaan het zien. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.